bent van de jeugdbrandweer. Ja. En wat houdt dat in? De jeugdbrandweer is eigenlijk een groep van jongens en meisjes van de leeftijd van 12 tot 18 jaar. En die leren de basisbeginselen van een brandbestrijding. Zoals je ziet hebben we de bevelvoerder die zijn mensen opdracht geeft als eerste verkenning. En ze zullen proberen het incident te bestrijden. We gebruiken nu nog even geen water, omdat het onze container is waar elektrisch op staat. En water en elektrisch gaat even niet samen. Benen wij aan de zoek van de slachtoffer. Voor naar binnen. De eerste slachtoffer is eruit. Daar hebben we de EHBO-dames. Die zullen het slachtoffer verder behandelen. Als jeugdbrandweer hebben wij iedere woensdagavond een oefenavond. En dan leren wij als team samen te werken hoe wij een brand moeten blussen. Het is een effectief vuur. Dat wil zeggen dat het vlammenborden zijn en lechtslangen. En af en toe ook simulator en poppen als slachtoffers. Zodat wij toch slachtofferbehandeling leren en in het klein de dingen die bij een brandblusser komen kijken. Dus het is brandbestrijding, maar ook EHBO? Ja, EHBO kleine delen, maar ook hoe we een slachtoffer uit het huis kunnen halen met bijvoorbeeld rookinhalend overdragen aan de ambulance, samenwerken met de politie. En met hoeveel zijn jullie? Bij de jeugdbrandweer algemeen zijn er een stuk of 20 mensen denk ik. Je hebt twee groepen, junioren en aspiranten. Junioren die beginnen echt heel klein met echt standaard dingen. En de aspiranten die hebben een TS, tankauto-spuit, een vrachtauto en die leren al iets meer en al iets moeilijker. Dat bijna gelijk staat aan de vrijwilligers. En de container achter je, wat is dat? Deze container achter ons geeft eigenlijk weer, bijvoorbeeld je wordt wakker s'nachts en je hebt brand in huis en je kamer staat vol rook. Hoe kom ik veilig bij de uitgang? Door die container achter ons wordt er rook in gezet. En dan kunnen wij met mensen die het willen kijken om te ervaren hoe het is om in een ruimte te zijn zonder licht en met veel rook. Eigenlijk een stimulans om rookmelders aan te schaffen. Oké, nog veel succes. Dank u wel, dank u wel. Ja, goed zo. Ik zal er nog eentje maken. 1, 2, kijk maar, yes! Leuk uit, jongens. Ja.